Wij ben je het blauwe, je wat in de afval zien hingen. Ja, zorgen voor de wereld. Zorgen voor de wereld. Want? Dus we gaan van de tuin naar mindere luiers naar zwerfafval. Nou, zwerfafval. Want Nou we zitten, hoe heet ik weer? Zwalkafval. Want we gaan even over het Nederlands. Want er ging van, nee, hoeft niet, zegt hij. We hebben aan tafel Dirk Strijker en Elke van der Veen. Goedemorgen. Goedemorgen. Want Dirk, die praat bij die Drents. Ja, kan ik ook wel. Dat kan ik ook wel. We kunnen Nederlands praten, maar dan mogen we ook wel Fries praten. Ja, dan krijg ik kwartsluiting. Nou, dan weet ik het nou even net meer. We gaan gewoon in het Nederlands. Maar we hadden vanmorgen wel de tongbreker zwalkafval. Nelke. Zwerfafval. Ja. Ja, ik wil haast zeggen dat is een passie, maar dat klinkt wel heel gek. Nee, het is eigenlijk een soort van iets wat echt nodig is. Hè? Ja. Want of je pakt het op of je eet het op. Want als het lezen bloedt, dan op een gegeven moment just het net meer. Maar dan is het nog steeds, dan is het in de vorm van microplastic. En dan komt het in het voedselsysteem en dan eet je het op. Dus ja, dan pak ik het jou op. Dan pak je het wel. Ja. Ja, want ik ga een boek lezen, of zelfs oorzetten in het Fries. Dit was de plastic tijd, dit weer de plastic tijd. En eigenlijk had ik dan heel soort van leerd van wat we al hier in het dagelijks leven gebruiken, werd al die microplastics in zitten. En dat betinkt net, want het is eigenlijk, waar ik van schrok heb, het doucheskum, de shampoo en alles wat je gebruiken, de tandpasta inderdaad. En we gebruiken dat alle dagen en we spelen terug het riool. Maar uiteindelijk denk je van, de mist een stukje bewustwording. Dus Ja. ik denk dat was toen nou eist dat je hem daar, wat aan het wandelen. Ja, klopt. Waar ben je mee bezig? Nou ja, zwerfafval opziekje. Ik doe dat nou zo'n het zien hier. Want ik kwam iemand zien die dat deed. Toen lees ik een interview inderdaad van, of doe pak ze het op of doe is het op. En ik had een hoen, dus ik maak het toch uit. Dus dan neem ik het mee. Ja. Ja. En hoe moet ik me dat voorstellen? Ik bedoel, heeft een griepeke maai of heeft een poetsje? Ik had een grieper. Ik is gratis op bij de gemeente. En ik had een grote bjatskippentas. En ik ging dan steeds wegbroeken. En dan had ik gratis extra kliko van de gemeente. Want dan was dan ik net kwijt dus. Zo'n soort had ik. Dan had de hoen los, hoop ik. Maar dan had hij gewoon... Nee, de hoen kon er en de hoen die had zichzelf traind. Die had het god van mij uit de sleet. Serieus? Ja, zeker. Die is heel actief. Die is net te horen dan. Oh, geweldig. Ja. Oh, dat is heel knap. En ik rin dan maar de app helemaal groen. Dat is wel eens keer die houdt aan bijwijs groen haast. En ik van oren meest een keer dat zin. Dus ja, dat is ik wel motiverend om dan steeds verder een oren route te doen. Ja, maar wat ik zeg, ik weet niet hoe het past. Daar zeg ik ook, mensen heel driftig het zwalkafval oproemen, Dirk ook. Dan denk ik van, nou, doe best er al best en doe best er al best. Ga je me onderling dus contact? Nou, nee, niet echt contact. Ja, nou, sinds kort natuurlijk wel. Maar ik deed het altijd gewoon in mijn uppie. Ik ben ooit eens een keer in coronatijd begonnen met wandelen. En toen viel het me op dat er allemaal van hele kleine stukjes papier. Het zijn echt niet van die hele grote lappen plastic. Maar allemaal een wikkeltje van een snoepje. Een plastic zakje. Een blikje toen nog. Ja. Flesjes. Dat is de laatste tijd En gelukkig een stuk plastic minder. zakjes van mensen die de honden uitlaten. Ja, en die verpakken hem keurig netjes in plastic en gooi het dan flikkeren hem in de natuur. Ik denk, dat heeft natuurlijk ook geen zin. Doe het dan zonder plastic. Zo is het. Maar zo ben ik er dus eigenlijk mee begonnen. En toen kwam ik via de Drachtster krant, een artikel, stond erin. En toen kwam ik in contact met de app Helemaal Groen. En die heb ik toen geïnstalleerd op de telefoon. En dat is een hartstikke leuke app. Net wat Nelke zei, dan kun je ook zien waar je zelf allemaal geweest bent. Maar je kunt ook routes van anderen zien. En op die manier, niet dat we elkaar tegenkomen, maar op die manier weet je van elkaar waar je geweest bent. En met allerlei kleurtjes op een kaartje wordt precies aangegeven. Ben je er vorige week geweest, ben je er een maand geleden geweest of ben je er al een hele tijd niet geweest. Oh ja. Zodat je dat ook voor jezelf een beetje in de gaten kunt houden. Ja. En dan, is dat een, ik denk bijna een nationale app? Ja, dat is een landelijke app en die is echt heel actief. En die hebben mij dus begin van dit jaar ook benaderd om een interview af te geven wat dan naar de lokale pers kon. Oh. En op die manier ben ik dus in de actief terechtgekomen. Ja. En nou ja, toen ging het balletje rollen. En nou zit je hier, En nou in de zit ik studio hier. bij Opperheer. Ja. Ja. Hey Nelleke, wat is het gekste wat je ooit gevonden hebt? Ja, ik vind alles wat je in de natuur gooit. Ja, dat is Wat een helemaal ja. hele goeie. En wat kom je net zien? Maar het meeste zijn de sigarettenfilters.
En mensen denken ja. altijd van nou, dat kan wel. Maar het is gewoon plastic. En er zit Ja, al dat die, is een peukje op haast en hup. ja, en er Die zitten al kan die wel giftige stoffen in. En die spieren al je uit op het oppervlaktewater en in het groenwater. En dat is heel schadelijk. En ik denk voort aan kauwgom. Ja, nou ja, dat kregen we net meer van de stritten hoor. Maar Nee. nee, dat ja. En neem het maar op, je vindt het. Ik had lampen van autostoltjes van baan, gamies, toiletten. Ja. Je vindt echt alles. Ja. dat is toch Rolkoffers die kapot zijn. Oh, Dan Nou. denk je, ja, wat moet ik daar nou mee? Nou, die neem ik dus niet mee, hè. Want dan Ja. kan ik gelijk wel weer naar huis toe Ja. natuurlijk. Maar dan Ja. hebben we dus een andere app van de gemeente, Fictie. Oh, dan is ja. hem, ja. En die kun je daar gewoon melden, fotootje erbij. En een dag later is de rolkoffer verdwenen. Dus Ja. de gemeente doet ook dapper mee. Want ik ben vrij recent in Japan geweest. En daar zijn weinig prullenbakken op straat. Ook vanwege de gifaanval destijds. Hè. Maar daar is toch... Dan zie je mensen iets van de grond oppakken. Als er überhaupt iets ligt. En dat gaat in een zakje mee naar huis. oh en echt? je kunt je afval bijvoorbeeld bij een supermarkt deponeren. Maar daar gaat echt niks op straat. Dat is, Nou. of het nou strafbaar is, dat heb je andere landen voor. Maar Nou, volgens mij is het hier in Nederland ook strafbaar, hoor. ja, hè? Vuil op straat gooien. Alleen ja, je moet het dan maar zien. Dat Ja. iemand het doet. Ja. Maar verbaast het jullie ook dat mensen zo makkelijk zijn? Ja, hè? dat verbaast mij heel erg. Want vorige week ben ik nog even dwars door Samar geweest. En gisteren kwam mijn vrouw uit Burgum terug. Dus ze zei, ben je daar ook langs geweest? Ik zei, ja, ben ik ook langs geweest. Nou, daar ligt alweer wat. Daar ligt al Dus ja, je draait je om en er ligt alweer wat. En het is ook allemaal nieuw. En net wat Nelke zei, vooral die peuken. Ik wandel regelmatig even over de carpoolplek bij Samar. De eerste keer heb ik het voor de grap eens geteld. 351 peukjes. Zo? Sigarettenfilters dan. En vorige week ben ik geweest. Nou, toen was het al wat verbeterd. Er waren er maar 200. Ja. Maar ze Maar liggen er elke 200, keer. ja. En dan niet zo hier en daar eentje. Maar soms ook in een bultje bij elkaar. Dus men kiepert bewust De de asbak asbak leeg. van de auto leeg. En dat ligt dan maar weer. En ik heb ooit eens gehoord dat 1 filter een kuub water vervuilt. Oh. Ja, moet je voorstellen. Dus ja, dan heb je dus 350 kuub. Nou, daar kunnen heel wat gezinnen het hele jaar van drinken. Ja, dat is ook zo. Nelke, hast u dan net dat het haast wat een moedeloze strijd is? Van ja, we ben ik met wanen. Ja, nou ja, het leidt er. Ja. En je kan je daar aan ergeren of je kinderen wat aan het doen. Maar ik vind inderdaad wel dat mensen zich daar bewuster van willen maken. Ja, zeker die peukjes ik bedoel, zakasbakken ben er wel. Die ga je gewoon bij je. Ik deel ze het in ik maar uit. En, ja, je maakt er wat. En ja, dan denk ik, ja, als er maar heen neem ik eens, maar dat ik maar weer omkennen. Maar ja, als je denkt dat het net schadelijk is. Ja. Ja, dus, Nou, misschien is dat het echt wel, ja? Dat mensen zich er echt net bewust zijn van Nee. hoe schadelijk het eigenlijk ja, is. ja. Want dat kist dan echt lezen als een stukje kauwgom, als dat voortmeest op straat. Hoeveel jaren had dat lezen beloofd, dat Ja. er net in wat aan docht. Maar, dus zei kijk, er hast een grieper die kist gratis vergeest van de gemeente krijgen. Dat kunnen we alle hier dwannen. Ja, kun je In gewoon dit melden geval, bij de balie. Ja. de gemeente Tietjerkse deel Ja. is dat in dit geval. Ze willen alleen die dan gegevens even hebben. Want dan nodig ze die vaak 1 keer in de week of 1 keer in het jaar hebben ze een bijeenkomst van vrijwilligers. Die is dan toevallig oorweek wezen. Ja. Dus moest nog vrijwilliger wezen langskomen, wel een meld je even bij de gemeente. Dat is het enige. Dan krijg ze hem gewoon mee. En dan hesje? Nee, die krijg je net van de gemeente. Nee, maar dat kist misschien zelf Ja, het daarom. woord om te Ja. Maar als maken. een hesje aan doos, dan kind ik wat oors wezen. Ja, dat... Oh, ja? Ja, dat is een taakstraf. Oh, daar ging ik nog net in. Oh, tenminste, dat zou ik ervan Ja, maken. Maar nee. ik weet het net. Maar is je hem community grut? Heb je hem een soort... Nee, hè? nou met de WhatsApp-groep is Nelke nou een maand geleden, 2 maanden geleden begonnen. Dus ja, dat moet dan natuurlijk op gang komen. En ik hoop dan aanstaande woensdagavond dat daar veel mensen komen. En dat je op die manier de app of de WhatsApp-groep nog wat kunt uitbreiden. Ja. En niet alleen Burgum, maar ook Samar. Want ik kom zelf uit Samar. En Gariep zit er al bij, geloof ik. En misschien Oh. inmiddels wel meer. Ja, Dus er zijn wel meer mensen. Alleen je moet het moet even op gang komen. ja En, maar vertel eens, wat gaat er woensdag gebeuren? Wat is er georganiseerd? Nou, dat is in het gemeentehuis om 7:30. En dat heeft ook al een paar keer een meldingje van in actief gestaan. Daar kunnen de zwerfafvalopruimers naartoe komen. En die krijgen dan uitleg over de app.
Hè, de Helemaal Groen app. Ja, de Helemaal Er is Groen ook app. iemand van Helemaal Groen is daar. En Nelk en ik zijn er ook. En ik hoop dat er heel veel andere vrijwilligers zijn. En op die manier dus wat met elkaar in de kunde komen. In de kunde komen, Tips, ja. doe maar. Uitwisselen van gegevens. Maar nogmaals, het staat nog maar net in de kinderschoenen hier. En ik hoop toch ook koffie met gebak. Daar ga ik niet over. Nee, maar dit is, Maar ik in vind het- papier onderzetten, hè? Geen plastic. Ja, oké. Nou, maar er is nog wel wat voor te zeggen. Daar is ook allemaal onderzoek naar. Maar ik denk wel van dit is natuurlijk... wat drijft jullie daarin? Is het Ik denk altijd maar zo, elk snippertje papier of elk stukje zilverpapier... wat je maar uit de natuur weghaalt, is weg. En daar word ik niet moedeloos van. Ja, eigenlijk wel een beetje. Maar op een gegeven moment, ik denk maar zo weer... als ik weer zo'n zak met vuil heb, ik denk, dat is er tenminste weg. Dat is het tenminste. Dat voor En jou is zo, een- Nelke? En dat is voor mij belangrijk. Ja. Op zich is het eigenlijk wel een hele van mooie... handige hobby. Handig vrijwilligerswerk. Ik bedoel, je bent in beweging. Je maakt... En je bent een buiten. En in Samara, ik ben in het dorp zelf niet zoveel bezig. Ik ben meestal de wat buitengebieden. De fietspaden, de wandelpaden langs. En dan Oh, denk ja. je van de wandelpaden, daar ligt niks. Nou, er ligt echt wel wat. En op die manier, je komt in de natuur, je ziet nog eens wat. Je komt Ja. nog eens mensen tegen en die zeggen, goh, goed gedaan. En Oh, dan ja, hè? kwam één keer een jongen op een fiets tegen. Er was een groepje scholieren en zei, meneer, u ruimt vuil op. Ik zei, ja. Nou, als u het niet doet, doet een ander het wel, zei hij. En toen fietste hij gewoon door. Ik denk, Oh. ja... Maar goed, dat is misschien ook de eeuw van als ik wat weggooi, een ander ruimt het wel op. En ik zou Ja. eigenlijk zeggen van als je dat papiertje hebt, dat wikkeltje van dat snoepje, stop Nee. het even in de zak. Neem het mee naar huis. Ja. Ja. Maar nee, dat wappert dan in de wind weg en dat mag een ander weer opruimen. Hoe gaat het met die met de reacties onderwijs? Ik kreeg ze brutte positieve reacties. Ja, les weer een vrouw die zei van pas ook mensen als die met een standbeeld oprichten. Nou, prachtig. dat is wel leer, maar wel wat hoe druk natuurlijk. Nou nee, maar dat jouwt wel aan dat mensen daar blijven Ja. binnen vanzelf. Nou, Ja. en ik koop een beetje een shitje te plantje. Hè? Dat andere mensen zeggen van, oh ja, ik ren ik wel eens of ik ren ik wel eens maar de hoen. Nou, liet ik dat ik er zo pakken of denken van, oh ja, ik gooi del. Maar ja, misschien mag ik dat toch maar net wel. Ja. Hè? Ja. Ja. Ja, een stukje bewustwording. Hey, Ja. er is het, nou ja, we hadden over de app, dus de Helemaal Groen app. Die Ja. kun je sowieso downloaden. Als je denkt Mhm. van ik wil Ja. zwerfafval of zwalkafval oproemen. Maar doe haast echt nog een oren-app. Ja, ik ben een WhatsApp-groep begonnen van mensen die het zwakafval ziek en dat iets in Burgum en omjouwingbrigade. Dus het mensen uit Burgum, uit Samar en Garib. En dan hoop ik wat mensen te verzamelen die iets met zwerfafval hebben. Ik had jezelf net erin kunnen, maar je er toch voor inzetten willen, dan ben ik van harte welkom. Of wat je net vaker in willen, net Grutte erin willen, iedereen is welkom. En dan maar we zien wat we misschien al aan het wang kennen. Wat leuk. Ik weet net wat er uitkomt. Hè? Misschien zijn er mensen die steeds wel spontaan met elkaar afpraten. Of dat Ja. de Grutte hemelacties duggen. Of iets op Nou, de social media. Maar als je alles, dan kun je protten bedenken vanzelf. Daarom, dat is het idee. Ik denk dat we aan zijn beziekje, dan maar we Annelies even nog zien, maar dat is dus de social media kanon. Dat we dan die WhatsApp-groep denk ik misschien even op site zetten. Ja, want dat is dat is wel wel En mooi, handig. in de website van de gemeente T-deal, t-deal.nl zit ik Nou. uitnodigen voor die jongen. Ja, En ik vind wij hebben toch wel heel dwars van oerken gaan. ja, eigenlijk, ja, nou dat sowieso. Maar ik heb bewondering van Ja. je met respect en geef vooral terug. Dat scheelt. Ja. En ik hoop je wel dat mensen nou dus denken, ja, verdorie, ik smiet en niks meer voort, maar ik wil echt mij helpen om burger en om jou wat kinderen te maken. Dat is zo mooi werden. Nelke en Dirk, bedankt voor je komst naar de studio. Geniet van het mooie waar en zet hem op. Dank u wel. Kom goed.